Dit wetter verriert dat het in elk geval net vriest in Friesland. En dus kan er op het stuit al in de maar 3 worden van de volgende tochten. Toch is de animo van de IR-vergadering er net minder om. De belutsenheid van de meeste leden is grut. Ik meld 1 afmelding die mij zowel telefonisch, vrij uitgebreid moet ik zeggen, als schriftelijk heeft bereikt van lidnummer 71. Kritisch binnen die leden ook net. Ze hebben alle vertrouwen in het bestuur. Daarom mag je aantredende bestuursleden gewoon zitten blijven. Er wordt een verheging van de contributie met €2,50 voor het onaam. Die verheging is onder woorden voor digitale vernijings. En dat wils de vereniging haast €1 miljoen op de bankrekening had. Maar dat is nevens het bestuur nodig om de risico's te dekken als een tocht op het laatste moment aanlast wordt. Gewoon leden zitten wel wat over het geld in. Mijn naam is Siets de Vries, lid nummer 5335. Over hoeveel banken heeft hij het miljoen verdeeld? In een oer is alles beslikken. En dat wiel de 15e IR-vergadering zo'n de laatste tocht in 1990. Maar dat liep de vereniging met meer dan 30.000 leden net te deren. De mensen willen niks liever. De oudere leden blijven het zo lang mogelijk lid als ze denken dat ze rieden kennen. En er komen toch samen weer 1000 nieuwe leden bij. Ik ga ieder jaar naar de Wijzenzee, daar ga ik nu voor de 19e keer naartoe. Dus ik kom al weer trekken en dan merken we het wel. Je vraag bleef vanzelfs hingen, wanneer zal het weer eens heven? Op die vraag had zelfs deze man geen antwoord. Bedankt,